Je moet natuurlijk op hele hoge hakken lopen. Ik ben alvast aan het oefenen met mijn make-up. Spreken, je staat voor een groot publiek dat je niet kent en je moet toch in het Engels je goed kunnen verwoorden. I would have to say world peace. World peace. World peace. World peace. Dus vooral oefenen, oefenen, oefenen. De 24-jarige Zoe Loen staat voor een bijzondere uitdaging. In het najaar rijdt ze af naar de Filipijnen waar ze meedoet aan een heuse Miss-verkiezing. Namelijk de Miss Asia Pacific International 2026. Miss Brazil! En daar vertegenwoordigt ze niet ons land, maar het land van de roots. Mijn vader is zelf geboren in Suriname en ik heb daar ook nog steeds familie wonen. Dus ja, zodoende. Het is voor zover ik heb begrepen ook een best zwaar traject. De prejudging, de finale zelf, bonding met de andere missen. Dus weinig slaap en lange dagen, maar ik kijk er heel erg naar uit. Ik ben me er heel erg bewust van dat ik hier in Nederland hele mooie kansen krijg. Dat is niet alleen studie, maar ook gewoon wat ik hier allemaal leer. En als ik dat een stukje daarvan terug zou kunnen geven aan het land van mijn voorouders, Suriname, dan zou ik heel blij zijn. En dat is toch ook wel echt mijn doel.